De regio Noord-Groningen kenmerkt zich door bevolkingskrimp. Toch zit het onderwijs hier niet stil en is het volop in ontwikkeling. Zo wordt er gebruik gemaakt van de 21st Century Skills en wordt er passend onderwijs toegepast. Voor wie is passend onderwijs bedoeld? Passend onderwijs is bedoeld voor elk kind. Er wordt gekeken naar wat heeft het kind specifiek nodig en kunnen we dat als basisschool aanbieden aan kinderen. 21st Century Skills, wat houdt dat precies in? Nou, 21st Century Skills houden eigenlijk in dat kinderen die zijn van nature al nieuwsgierig en die willen de wereld graag ontdekken. En daar speel je op in. Dat zijn eigenlijk vaardigheden die ze later in de toekomst ook nodig hebben. Dus je stimuleert kinderen samenwerken, kritisch nadenken, probleem oplossen, denken met elkaar. En daar kun je dus digitale middelen voor inzetten. Op welke manier wordt er ingespeeld op de speciale behoeftes van de leerlingen? Er zijn kinderen die meer en hoogbegaafd zijn. En deze kinderen die gaan naar een plusklas. Ook zijn er kinderen die dyslexie hebben. En deze kinderen hebben een tablet die hun helpt bij de ondersteuning van hun leerproces, zodat ze zich goed kunnen ontwikkelen. CBS de Noordkaap en CBS Koning Willem-Alexander zijn twee van de basisscholen die behoren tot VCPO Noord-Groningen. Door het inzetten van hun eigen talenten en door zich ieder afzonderlijk te profileren, hebben zij allen een eigen identiteit. Teun, jij zit op de CBS de Noordkaap. Ja, dat klopt. En bij jou is dyslexie geconstateerd? Ja. Hoe helpt een tablet jou met leren? Dat ik sneller de tekst kan lezen, want hij leest dan de tekst voor en dan moet ik meelezen en dan kan ik wat sneller lezen. Dat begrijp ik. Kun je me laten zien hoe dat werkt? Jawel. Dat wordt gedaan op deze app. Ja. Als je hem zo hierboven houdt, en dan moet je op dit knopje drukken en dan scant hij dit stuk wat hierop staat. Dus. Dankjewel, Teun. Succes verder met leren. Ja. Wilt u thuis nou nog meer informatie? Neem dan even een kijkje op onze website.